Goedendag en welkom bij dag 38 van de Bigger by the Day Challenge. Vandaag is een schoudertraining. En vandaag was een stuk kortere training dan de andere trainingen zijn. Nu zitten we meer in een deload week. Dit is de laatste week van de beenfase. Dus je zal merken dat het volume in deze trainingen minder is. Dus de trainingen duren ook niet zo heel lang meer. Nou, op het begin, als eerste oefening is een swing voor de achterkant van de schouder. Dus dit is eigenlijk een continue beweging. Je houdt staat eigenlijk nooit echt stil, maar je houdt continu spanning op de spier. Wat ik nu doe, ik leun voorover en ik duw mijn schouders in protractie, dat houdt in. Ik duw mijn schouder naar voren en dan ga ik continu opzij. Ik kom niet binnen mijn schouderlijn en ik kom wanneer zover totdat mijn schouder samengetrokken is. Ik doe een superset met een rope face pull. Nou, één been voor, één been achter. Je trekt je schouders wel naar achter bij deze en dan duw je je elleboog zo ver mogelijk opzij. En dan voel je dat je achterkant van je schouders samentrekt. Nou, hier doen we 4 setjes van. Bij de swing doen we 20 herhalingen. Daar gaat het echt gigantisch branden. En deze 10 bij de facepull, die red je echt net. Want deze worden heel pittig. Nou, de volgende is een standing side lateral raise. Dus gewoon eigenlijk een zijkant schouderoefening. Bij deze mag je best wel een beetje pittig gaan. Ik vind het niet eens heel erg als je een klein beetje een swing hebt. Belangrijk is, voordat je de beweging in start, duw eerst naar de grond toe en ga dan over de grond opzij omhoog. Oké, de volgende oefening is een dumbbell front raise. Je kan het zo doen als ik het doe, dus om en om. Je kan ook zeggen, van ik doe het eerst 12 herhalingen met links en dan 12 herhalingen met rechts. Dat maakt in principe niet heel veel uit. Voorkant van de schouder trainen we niet heel veel in het programma, omdat je best veel borst en rug traint. En bij de borst wordt die ook al mee belast. Belangrijk bij deze beweging is, duw eerst naar de grond toe en denk als het ware, ik schuif hem van mij af over de grond. En dan gaat hij vanzelf nog een keer iets omhoog, maar hij hoeft niet helemaal omhoog. En dat waren de oefeningen voor vandaag alweer. De buikspieren en de kuit heb ik niet gefilmd.